De ziekenhuiszorg in Zeeland gaat veranderen. Dotteren alleen nog maar in Terneuzen, nierkankeroperaties alleen in Goes, Zorgzaam en ADRZ gaan samenwerken en de zorg verdelen. En verder in deze uitzending. 120 banen op de tocht bij Cargill. En deze reuzenwesp gaat niet meer weg. Goedenavond. De ziekenhuiszorg in Zeeland gaat voor een deel veranderen. Dat hebben de twee ziekenhuizen afgesproken. ADRZ in Goes en Zorgzaam in Terneuzen. Door meer samen te werken en bepaalde operaties te verdelen over de ziekenhuizen, moet de ziekenhuiszorg in Zeeland op peil blijven. De zorg in Zeeland wordt voor een deel geconcentreerd. Zeeuwen met nierkanker worden voortaan alleen in Goes geopereerd. Daar schaffen de ziekenhuizen samen een speciale chirurgierobot voor aan. Mensen die een dotterbehandeling voor het hart nodig hebben, worden voortaan doorverwezen naar Terneuzen. En verder gaan alle borstkankeroperaties in Terneuzen plaatsvinden. Voor- en nazorg blijft wel in beide ziekenhuizen bestaan. Op het gebied van neurologie gaan de ziekenhuizen meer samenwerken. Beide ziekenhuizen kampen al jaren met een tekort aan neurologen. En de ziekenhuizen zijn dan ook blij met de samenwerking. We kunnen niet alles overal blijven doen. U heeft ook goed meegekregen een tekort op de arbeidsmarkt van medisch specialisten, verpleegkundigen. Als wij zaken goed samenbrengen en concentreren, kunnen wij het maximale voor de burgers in Zeeland betekenen. We doen dat echt samen. Dus dat betekent voor de patiënt dat hij gewoon in zijn vertrouwde ziekenhuis komt, bij zijn vertrouwde specialist. Daar heeft hij de voorzorg. Behandeling, uiteindelijk operatie, kan op een andere plek plaatsvinden. Maar de nazorg doe je weer in je plek waar je dat gewend bent. De ziekenhuizen komen vandaag met het nieuws naar buiten, omdat 15 september een belangrijke deadline is om aan zorgverzekeraars door te geven hoeveel operaties en behandelingen een ziekenhuis verwacht te gaan uitvoeren. Verslaggever Zorg Marieke Kerklaan is in Terneuzen. Ja, Marieke, concentratie van de zorg. Hoe bijzonder is dat nou? Het was eigenlijk wel in de lijn der verwachtingen om die samenwerking aan te gaan. Kijk, als je een beetje uitzoomt, ziekenhuizen hebben te maken met een medisch tekort aan specialisten, of een tekort aan medische specialisten, en hebben ook te maken met bepaalde volumes. Ze moeten zeggen, zoveel operaties voeren we uit, zoveel behandelingen voeren we uit. En dat kwamen ze eigenlijk allebei niet aan. En door nu die samenwerking aan te gaan, kunnen ze daar wel aan komen. Om het een beetje oneerbiedig te zeggen, het is een soort handjeklap. Jij krijgt deze zorg, prima, dan wil ik deze zorg ook goed. En ze hebben natuurlijk wel gekeken naar de medisch specialisten en de faciliteiten en om die goed te verdelen. Ja, en toen zijn ze tot deze verdeling gekomen. Ja, en kan je nou zeggen dat dit een verschraling van de zorg is? Deels natuurlijk wel, want het betekent dat patiënten verder moeten gaan reizen. Waar bijvoorbeeld vroeger je terecht kon in Goes, zul je nu naar Terneuzen moeten. Aan de andere kant is het ook zo, als ze dit niet waren aangegaan, deze samenwerking, deze concentratie van zorg, was het misschien uiteindelijk wel helemaal verdwenen uit Zeeland. Dus ze moesten wel, en ja, zoals ze ook zelf zeggen, we kunnen nu in ieder geval bepaalde zorg wel in Zeeland houden. Ja, en verwacht jij ook nou nog meer van dit soort samenwerking? Ja, eigenlijk wel. En dat is eigenlijk wat de ziekenhuisbesturen zelf ook zeggen. Maar ik verwacht ook dat het voorlopig even rustig blijft. Want wat ze nu hebben afgesproken is eigenlijk al best wel ingrijpend. Dus ik verwacht dat ze eerst gaan kijken van hoe deze samenwerking en deze concentratie van zorg uitpakt. En dat ze daarna zullen zeggen van nou, op deze en deze gebieden gaan we nog meer concentreren of nog meer samenwerken. Dankjewel, Marieke. Een ingrijpende verandering bij Cargill. De vestiging in Sas-van-Gent wordt uitgekleed. Er wordt bijvoorbeeld gestopt met het verwerken van tarwe. Door de reorganisatie verliezen mogelijk 120 van de ruim 300 mensen hun baan. Het is onontkoombaar, zegt Cargill, onder meer door de dalende vraag naar tarwezetmelen. 60-plussers op Schouwen-Duiveland konden vanmorgen terecht in Haamstede voor een preventieve gezondheidscheck. Bloeddruk, cholesterol, uithoudingsvermogen, er werd van alles gecontroleerd. Ik probeer dat elk jaar te doen en ik denk dat het toch belangrijk is als je op leeftijd bent dat je elk jaar een APK-keuring, noem ik het maar, ondergaat. En dat heb ik nu gedaan vandaag in Haamstede. Eigenlijk ben ik heel gezond, maar ik dacht, oh, misschien wil ik wel wat bevestiging. Ja? En heeft u die bevestiging gekregen? Ja, zeker. Zeker. Het is allemaal picobello in orde.
Aan het einde van de onderzoeken krijgen alle bezoekers een persoonlijk advies. Maar zijn er dingen te verbeteren, dan kunnen we mensen koppelen aan een bestaand beweegaanbod op Schouwen-Duiveland. Mensen doorverwijzen naar een valrisicotraining of naar de leefstijlcoach bijvoorbeeld. Vandaag maakten 85 mensen gebruik van deze gezondheidscheck. Ook andere Zeeuwse gemeenten doen dit. Nederland moet van het stikstofslot af, zodat bedrijven weer kunnen uitbreiden en er weer meer woningen kunnen worden gebouwd. Het is een van de belangrijkste boodschappen in de troonrede vandaag tijdens Prinsjesdag. Ook wil het demissionaire kabinet woningbouwlocaties aanwijzen. Het is nog onduidelijk of Zeeland daarbij zal zitten. Om te zorgen dat er meer huizen gebouwd kunnen worden, wijst de nota ruimte 4 nieuwe locaties aan voor grootschalige woningbouw. Naast vele andere, kleinere locaties. Om die woningbouw mogelijk te maken, moet er iets gedaan worden aan het stikstofprobleem in ons land. Strenge regels zeggen nu, bestaande uitstoot moet minder en er mag geen nieuwe stikstofuitstoot bij. Daardoor kunnen bedrijven niet meer investeren, er kunnen geen nieuwe woningen meer bij of wegen of bruggen gerepareerd. Het kabinet wil er nu echt wat aan gaan doen. Heel belangrijk is uiteraard dat Nederland van de stikstofslot afgaat, zodat de vergunningverlening weer op gang kan komen. Dat is dringend nodig om meer huizen te kunnen bouwen, voor bedrijven die willen investeren, maar ook om werk te kunnen maken van de grootste onderhoudsopgave ooit aan wegen, bruggen en andere infrastructuur. Uitgangspunt van het pakket is dat landbouw, natuur en industrie met elkaar in balans worden gebracht en dat stikstofdoelen worden gehaald. Aangeschoven Ariane Laforte. Ja, het is dus nog niet duidelijk of er ook in Zeeland woningen gebouwd gaan worden. Ja, toen we in de troonrede de koning hoorden, heel concreet over die 4 grote locaties en nog wat locaties erbij. Ja, toen dacht iedereen natuurlijk, ja, waar dan? Maar ja, ga je dan in een miljoenennota kijken naar de begroting van het ministerie van Volkshuisvesting, dan staat er dat die locaties nog moeten worden aangewezen. Wat wel concreet is, dat in de miljoenennota staat dat er 56 miljoen euro gaat naar mbo- en hbo-onderwijs in krimpregio's. Dus daar kunnen we wel weer van profiteren. Ja, en er is ook steun voor de industrie. Ja, zeker. Hè. De CO2-heffing voor bedrijven die gaat er definitief af. Het kabinet zegt we willen nu echt wat aan die stikstof gaan doen. Den Haag realiseert zich dat de industrie een beetje haar vertrouwen in Nederland verliest. Hè, door bijvoorbeeld ook de hoge energieprijzen hier in vergelijking met andere landen in Europa. Zeeland is bijvoorbeeld heel erg bang dat een groot bedrijf als Dow, hier goed voor duizenden banen, gaat vertrekken vanwege die hoge energieprijzen. Dow heeft bijvoorbeeld ook al fabrieken gesloten in Duitsland en Engeland. In een vooruitblik op Prinsjesdag vanochtend werd trouwens verteld door Zeeuwse bestuurders dat ze tijdens een werkbezoek aan Amerika, aan het hoofdkantoor van Dow, ja, dat ze daar te horen hebben gekregen dat Dow toch wil blijven investeren in Terneuzen. En hoe zit het dan met Cargill? Heeft dat daar ook mee te maken, wat we net hoorden? Nou, dat zou dan wat minder met energieprijzen te maken hebben, maar juist met inderdaad het tarwezetmeel, dat daar wat minder vraag naar is. En is er nog iets over kerncentrales? Ja, het grote dossier in Zeeland. Dus ja, wij allemaal in een eerste scan snel googlen op dat woord. Maar ja, het blijkt dat daar vooralsnog weinig over in staat. Terwijl het toch een heel groot dossier is, zeker in Zeeland. Alleen dat het kabinet verwacht dat de bouw van die centrales, ja, dat nog jaren gaat duren. Er staat 10 miljard euro voor gereserveerd. Dat blijft nog eventjes op de plank. En Zeeland is al eerder beloofd, hoort komende zomer wat er hier met die centrales in Zeeland gaat gebeuren. Helder, dankjewel Ariane. De Aziatische hoornaar gaat niet meer weg. Dat is de boodschap van de provincie en bestrijders van de grote wesp. Het verwijderen van alle nesten en het uitroeien van de hele populatie is onhaalbaar en bovendien te duur. Als je goed kijkt zie je hier het probleem vliegen. Een Aziatische hoornaar met in zijn pootjes een van de bijtjes van Denise Roelands en haar man. Denise coördineert een project om met speciale vallen hoornaars te vangen. Ook zij en haar man zien dat het inmiddels een onbeheersbare populatie is. Het is bijna niet te doen. Wij hebben nu in Zeeuws-Vlaanderen 4 keer zoveel nesten als vorig jaar. En ook weer 4 keer als het jaar ervoor. Dus als dat iedere keer vermeerdert met een fractie 4... we zijn er nu 3 ton aan kwijt. En dan volgend jaar wordt dat dan 4 keer 3 ton. En het jaar erop wordt het 16 keer 3 ton. Dit hou je natuurlijk niet vol. In 2017 begon het met een melding. De Aziatische hoornaar was voor het eerst gesignaleerd in Nederland. Net buiten Drijschoor werd jacht gemaakt op het nest om het te vernietigen. Nu, 9 jaar later, is het een onbeheersbare populatie en moet de natuur zelf met een oplossing komen.
En onze insecten weten niet hoe ze zich moeten verdedigen daartegen. En dat gaat generaties duren, omdat die beestjes die moeten dat leren. Dus dat zie ik nog niet zo gauw gebeuren. Dus er zal een oplossing moeten komen, maar ja, hoe? Dus ik vrees. En ondertussen wordt er volop verder gezocht naar opties om de populatie zoveel mogelijk binnen de perken te houden. Opklaringen wisselden af met bewolking en hier en daar viel een bui. Er stond een vrij krachtige westenwind en het werd 17 tot 19 graden. Ook morgen voornamelijk bewolkt met af en toe regen of motregen. Donderdag wordt het wat beter en vrijdag komt er zelfs nog een zonnige nazomerdag aan. En tot zover deze Zeeland Nu op Prinsjesdag. In de app en op de website lees je nog meer over de miljoenennota en de zaken die erin staan die van belang zijn voor Zeeland. Fijne avond.